Ik ben Ino van UC Station. Uit onderzoek is gebleken dat 2/3 van alle middelbare scholieren last heeft van cyberpesten. Cyberpesten gaat van online uitschelden tot foto's online plaatsen die je er echt niet op wil hebben. Ik ben hier vandaag om uit te zoeken of mensen weten wat cyberpesten inhoudt en of ze nog tips hebben voor de mensen die online gepest worden. Goedendag, wat is voor jou cyberpesten? Geen flauw idee. Ik had geen idee. Dat vind ik echt niet kunnen. Pesten op internet. Dat is toch via internet of zo? Op Facebook mensen bedreigen of nare dingen sturen. Dat klopt. Hoeveel procent van de Nederlandse jongeren denk je dat last heeft van online gepest worden? 5% of zo? Ik denk meer dan dat wij zelf denken. 18% of zo? Ik heb nog geen idee. 5%. 1% denk ik. 66. Zo. Ja, dat vind ik belachelijk hoog. Meen je dat? Ik schrik ervan, best veel. Zo, ik weet genoeg. Mensen wisten niet dat cyberpesten zoveel gebeurt. Heb jij nou last van cyberpesten? Dan heb ik voor jullie hier nog een paar tips. Gewoon meteen aan de bel trekken, niet het gaan opkroppen en dan gewoon met iemand proberen over te praten. Zeg het tegen ouders of leraren, zo, die kunnen je helpen. Maar niet online gaan. Met mijn ouders erover praten en er gewoon mee stoppen. Ik wil niet op reageren. Ontvrienden, blokkeren, dat soort dingen denk ik, dat lijkt mij een goed begin.